Volgend jaar zit ik 15 jaar in het vak. En de planning was om rondom het 15-jarig jubileum ook een nieuw album te gaan lanceren. Maar ik heb toch privé eventjes wat omstandigheden gehad waardoor ik niet in de gelegenheid was om aan het album te gaan beginnen, zeg maar. En op dit moment gaan we weer aan de slag. Dus het heeft even tijd nodig. Maar volgend jaar dan komt er een spiksplinternieuw album. We hopen zoveel mogelijk nieuwe nummers. We gaan de studio weer in en we proberen weer een beetje inspiratie op te zoeken. En lekker van ons af te schrijven. En mocht dat niet lukken, dan zullen er toch wel weer een aantal covers bij opkomen tezamen. Dat kan ik moeilijk zeggen. Ik bedoel, de ene keer zijn we bezig en dan gaan we als een trein. En dan loopt alles gewoon heerlijk. En een ander moment dan heb je zo 2-3 dagen achter elkaar dat je in de studio zit en dat je denkt van joh, verzin het maar weer. En dan vallen we toch vaak terug op oude liedjes. Maar het streven is zoveel mogelijk eigen nummers, ja. Wat heb jij met Sinterklaas? Ja, ik ga er niet te veel over vertellen. Ik vind Sinterklaas een prachtige tijd. En het is voor mij een hele drukke tijd. Omdat ik dan volop aan het werk ben. Niet alleen met het zingen, maar ook met andere dingen, ja. Ja, want er wordt gefluisterd dat jij de Sint wel eens helpt. Dat klopt, ja. Ik wil hem nog wel eens helpen. En dit jaar heeft hij mijn hulp iets meer nodig dan andere jaren. Dus we gaan volop op pad en ik zal hem helpen waar ik kan. En op wat voor dingen help jij de Sint dan? Zijn dat privéfeestjes of wat voor dingen ben jij dan? Dat kan van alles zijn. Dan zeg ik ga met de Sint met mensen naar huis. Maar we komen ook bij voetbalclubs, sportverenigingen, bedrijfsfeesten. Tot aan de bingo en de kroeg aan toe. Dus dat worden weer hele leuke, gezellige dagen.